Oh nee, niet de saaie man weer. Deze is helemaal niet saai, deze is goed. Vind je deze gozer goed? Dit is deze. Saai, oh, sorry. Ik dacht dat de man met de zonnebril was. Een nieuwe aflevering. Oh, is dit zo'n nieuwe aflevering? Ja. Spiksplinter. Ja, Spiksplinter, nieuw. Lekker spelen. Die man met het zonnebrilletje, nou. Wat heeft deze man beleefd? We zijn ons tweede kind kwijt. En is mogelijk ook ontvoerd door die ene origami killer. We waren zo tevreden in het begin van het spel. We waren echt een topvader. Het ging allemaal mis sinds dat vogeltje neer is gegaan. Ja. Ik weet hoe dat is. Hashtag rip appie. Ja. Hij kijkt nog altijd nog wel vrij blij. When the parents came home from church, all their children were gone. They searched and called for them. They cried and begged. But it was all to no avail. The children have never been seen again. We gaan het joch redden, Peter. We moeten hem redden. Moet niet per se. We kunnen ook gewoon lekker tv kijken of zo. Oh, wat is dit? Er is een code op, Peter. Ja, moet je met je duim erop gaan zitten? Ja, dat is dom. Ja, ik kan het niet bekijken, meneer. Gooit hij maar... Oh, hij neemt hem mee, hij neemt hem mee. Find out what this ticket is about. Oké. Niet basketballen. Als ik de kans zeg, ga ik wel voor basketballen. Oké, we gaan wegsneaken. Oh ja, voor de reporters. Er waren allemaal reporters voor het huis. We hebben toch niets te verbergen uiteindelijk? Hij heeft er gewoon geen zin in, geen behoefte aan. Dus dan gaan we één huis verderop komen naar buiten. En dan zien ze ons toch alsnog gewoon naar buiten lopen. We gaan het merken, wat er gaat gebeuren. Niemand heeft dit door. Je kan ook bij gaan staan. Zal ik erbij staan? Nee. Ofwel. Ja, even gewoon gluren. Gewoon kijken wat er gebeurt. Dan worden we waarschijnlijk weer aangaan. Dan moeten we weer babbelen. Oké. Okay. Ik heb wel zin in aandacht. Uiteindelijk hadden we gewoon uit de voordeur kunnen gaan. Wat hebben we nou gedaan? Heb je auto tussen die mensen geparkeerd? Ja. Zo vervelend waren ze niet eens. Nee. Ze waren best respectvol. Ja. Misschien gewoon aan de kant. We gaan naar op zoek ook nu. We gaan gewoon ergens willekeurig heen rijden. Ja, we hadden een locker stond erop. Een kluisje. Ik weet niet, je zat met die duim op die tekst. Ja, daar kon ik niks aan doen. Die gozer is gewoon niet zo slim. Maar weer. Hij heeft het nog steeds niet door. Wat is dit dan precies? Oh, hij heeft het al door, uiteindelijk. Wordt er helemaal zenuwachtig nu of zo? Wat is er? Ik weet niet, de drukte of zo. Maar dat doet hem misschien denken aan het begin. Van het eerste joch. Ja. Ah, het gaat prima. Gonna have to make it through the crowd. I can't take crowds. Just can't handle it. Je hoeft niet gelijk zo slow motion te lopen, joh. Normale mensen willen er snel vanaf zijn. Ja. I can't make it. Too many people. Too many people. Gaat hij hier sterven? Wat is het nou voor een man, joh? Ik vind het helemaal niet zo raar dat die kinderen zo makkelijk sterven. Als hij al zo zwak is. Wat doe je, Timon? Dat is R1, joh. Ja, ik deed R1. Maar ik moest er blijkbaar meerdere keren indrukken. Ja, verdomme man. Kun je niet lopen ondertussen? Ja, dit is lopen. Mensen ook tegen je aan te lopen. Wat is dit dan? Moet ik het ingedrukt houden? Ingedrukt houden, ja. Verdomme, mag ik het weer opnieuw doen? Stinkende motion controls. Oké. Okay. Choke jezelf nu niet. Hij wil een einde aan maken. Zichzelf een chokeslam te geven. Heb ik het gehaald?
Ik wil niet weer een blackout krijgen nu. Oh ja, dat heeft die man de hele tijd, hè? Nu hebben we eindelijk wat op het spoor, dus... Niet. Kan hij de tijd stilzetten? Gaat hij mensen aaien? Wat? Wat doet hij nou? Alsof moordenaar zijn zijn ding is of zo, tegenwoordig. Ja. Maar heeft hij het niet misschien echt gedaan? Want hij wordt de hele tijd toch wakker met zijn origami papiertje, wat de moordenaar ook heeft. Jason? Jason! Oh, hij doet het echt! Waar is Jason? Oh. Oh, sorry. Pardon. Waar was Jason? Zoek naar de rode ballon. Jason! Jason is zo slecht ingesproken. Hier, Jason. Oh, we hebben hem gevonden. Hey, Jason. Hey. Dad. Is hij helemaal aan de rand? Een remix of zo. Ja. Jason. Jason. Oh, pas nou op, Timon. Je doet serieus nog een betere stem dan die gozer. Die mannen staan niet zo sterk op hun voeten, die mensen. Oké, duw hem nog maar een paar om. Ja, dit is te verleidelijk, hè. Jason! Excuseer me, pardon. Sorry. Yeah. Waar moet ik heen? Weet jij waar hij is, serieus? Jason! Nee. Oh, daar was hij. Oi. Oh, ga je er... Elleboogje. Wat doet hij nou? Gaat hij mensen aantikken en gaat hij eronder liggen? Iedereen negeert me ook, hè? Ja. Wat zou jij doen? Als het niet goed met iemand gaat, dan kun je toch vragen. Ja, oké. Okay, het is toch ook zo'n experiment. Dat ligt eraan hoe je gekleed bent of hoe mensen je gaan helpen. Hij ziet er als een doodnormale gozer uit. Ja. Wij weten wel beter met deze gozer. We zijn wel op de plek waar we willen zijn opeens. Dus dat is gewoon prima. Line 18, box number 3. Dat gaat ons lukken, Peter. 18-3. Moet je zelf niet overschatten. Moet die van 18 zijn? Ja, dat denk ik wel. Line 18, zei je. Oh, nee. Is dit... Oh, je moet ergens zijn. Je link zal dan zijn. 18... En dan 3? 3. Weet je de code ook, of staat het gewoon op dat papiertje? Ja, wij hebben het nooit gezien, want zijn duim zit er de hele tijd op. Wat zit erin, Peter? Het hoofd van zijn kind. Dat zou vrij extreem zijn. Sneakers? Ja, weer sneakers. Met die lampjes hoop ik dan. Wat? Met van die lampjes. Ja, dat hoop ik ook. Die zijn echt goed. Kijk dan wat erin zit, joh. Hij denkt gewoon, wauw, een doos. Ja. Nu snap ik alles. Was het niet die kartonnen doos die vechtbaas ook had? Ja. Exact dezelfde, maar hij kijkt niet in als een dwaas. Dit is gewoon een moordenaar, Peter. Het kan bijna niet anders. Deze gozer? Ja, dit is een lompe gozer. Het is eigenlijk allemaal een ongelukje, hè? Omdat hij zo lomp is. Ja. Ja, ga erin gluren, Timon. Lekker. Yes. Kom op, ik wil even een high five een keer. Als even niet. Zoveel succes hebben. Nee, dat vind ik irritant, Peter. Wat? Je vindt vind ik irritant, die high five van jou altijd. Ik ben geen koter meer, doe even normaal. Even kijken wat erin zit. Dankjewel, Timon, dat je het toch nog deed. Dat vind ik leuk en aardig van jou. Je weet dat ik het waardeer. Of ben je niet blij met jezelf? Met je eigen high five. Oh, een wapentje. We zijn de moordenaar, Peter. Maar waarom ontvangen we dan? Waarom ontvangen we dan een wapen? Ben je onze blackout zelf erin verstopt misschien? We komen anders aan het kaartje. Ja, hij is wel cool. Als je eenmaal zo vermoord zou die haai neerleggen, wil je zeggen, hè? Een wapentje of een nijlpaardje? Nou, dan ga ik voor het nijlpaardje. Dat is een heel makkelijke keuze.
Die is wel een neuropathie. Nee, niet eens bijna. Ik dacht dat je het expres deed. Dit is geen neuropaard. Dit is een fors. Oké. Okay. Ben je bereid om je Ja, ben bereid om mijn zoon te redden. Ben je bereid om je zoon te redden? We hebben gewoon een adres gekregen. Ja, daar gaan we naartoe. Even, wat is die... memory card. Dat mobieltje. Doe het in je mobieltje. Zo'n ouderwets ding. Foto's van ons halfdooie kind zeker. Of waar die verborgen zit. Ik weet dat dit een serieuze situatie is, maar toch voelt mijn ego wel goed dat hij alleen om zijn vader roept en niet om zijn moeder. We gaan hem redden. How far are you prepared to go to save your son? Ja. Hoe ver zijn we bereid te gaan? Niet te ver, maar ik ga wel mijn best doen. Als het een kwartier lopen is, begint het toch al ver. Okay. 5 origami figuurtjes. Elk figuurtje is een beproeving. Elke beproeving levert letters op. De letters vormen een adres. Dus we moeten meerdere opdrachten doen. Ja, er waren 4 opdrachten. Volgens mij 5, toch? Oh, 5. Zou kunnen. Volgens mij stond het er ook in die zin die ik voorlas. Nou, ik dacht een aantal. Misschien heb ik het mis, hoor. Die haai moet je gewoon zelf houden. Ja, die vind ik mooi. Direct inlijsten. Waar gaan we voor stoppen? Je zoekt nooit iemand. We gaan er gelijk op af lijkt me toch? Ja. Wat denk je dan? Ja, komt morgen wel. Maar hij zoekt niet op waar het is. Hij gaat gewoon. Hij weet waar het is misschien. Oh, dat zou kunnen. Je hebt een nieuwe bonus vrijgespeeld. Dat vind ik lekker niet. Dit is die saaie man, Peter. Dit is die... Killer is white. Age between 30 and 45. He doesn't act on impulse, but plans his crimes in a very meticulous fashion. Wow, hij weet nu al hoe hij eruit ziet en zo. Doesn't have anything personal against the victims. That's why he covers their faces with mud, to make them anonymous. Why does he kill them if he doesn't have anything against them? Hoe weet zijn leeftijd al? For him, they're more of an symbol. That's probably why he gives them an origami figure and an orchid as gifts to apologize for what he's done to them. Het is gewoon een geflipte die moet moorden of zo. Ja. And where does all that get us? Als ik agressief word, dan gewoon zo te reden. Builds up a profile of the killer and helps us understand the person we're looking for. Dit is niet agressief, deze zijn ook niet excited op dit! Ja, dat hoopte ik. Even dat geoprofiel, gewoon even doen alsof je er verstand van hebt. Geographical distribution of the murders. Generally, a killer commits his first murder near to where he lives, so he has a safe place to flee to if any complications arise. The more confident he becomes, the further he roams from his base. By analyzing the locations where the victims disappeared, I was able to isolate a zone where the killer might live. Maar dat is toch niet... Het is echt in huis geïsoleerd. Een boerderij. For the moment, about 10 square mile. Hoe heeft hij het allemaal uitgevonden? Ja, dat weet niemand. 10,000 people live in that sort of area. You're gonna question them one by one? Ik ga nu echt agressief worden, hoor. Nu word ik echt zo agressief. Ik ben er helemaal klaar mee. You may not give us the address of the killer. Dit is al beter. Blake? If you've got a better plan, I'm willing to listen. Don't be shy. I'm all ears. Zo professioneel ben je altijd. Neerslag. Smackdown. Gewoon verder gaan ook weer in mijn verhaal. Is voor boos worden. Ranges from 3 to 5 days. But the rainfall is always at 6 inches, give or take 10%. What on earth does that mean? All the victims were drowned in rainwater. The killer kills only in the fall when there is plenty of rain. It could be that he puts them in some sort of well or tank that is open to the skies and that fills up with rainwater. The more it rains, the less time the victim has to live. Ooh. So what's next? Hoe weet je dit allemaal? Je moet de Piet Paulus maar inhuren en zorgen dat hij alleen maar... Zorg dat het goed is. Je bent zo slim, hè? Er komt een mooi weer en er zal niemand meer sterven. Iedereen luistert altijd naar die gozer natuurlijk. We gotta get off our asses and find him. Kan ik niet agressief worden? Nee, terechtwijzen. Ja. Blake, I've had just about enough of your... You've been chasing this guy for what? 2 years? And what are you caught, huh? Nothing!
Absolutely nothing. Nu word ik echt agressief. Than me with your psychology degree and your great glasses? Well, let me tell you something, pal. That don't mean zip when it comes to getting out there. You're just a fucking bureaucrat. Nou. Nu gaat die vrouw een beetje zielig, maar ik ga agressief. Oh shit. Ik wilde agressief terug doen. Je mood swings. Without your help. Fucking asshole. That's enough. Oké, maar misschien als we hem nu niet te vriend houden, gaat hij ons later niet meer helpen of redden of zo. You said it took 6 inches of rainfall before the victim. Maar dit is gewoon passie, hè? Laat het eerlijk zijn. How much time do we have? We willen gewoon mensen redden. Hoeveel tijd hebben we nog? Ik vind hem nu al minder saai, nu agressief is, dus less than 72 hours. We hebben nog 72 uur, Timon. Hij is nog steeds mijn makker. Natuurlijk. Ik respecteer hem wel, weet je wel. Ja. Hij vangt het wel op als een man. Wow. Ik had het gevoel dat hij daar iets moest zeggen. No answer. We waste our time. Je wilde alweer bijna agressief worden. Ja. Maybe we should have a little look inside anyway. There's nobody home. Oh, hij is cool. Gaat hem opentrappen. Mislukt het. Een zwakke deur. Hoe gespierd is die gozer? Zo'n zielig trapje en dan ging hem kapot. De stierenbenen. Call the cops. Oh, ik mag hem. Ja, hij is goed. Hij is goed. Oké. Okay. Dit is geflipt. We hebben nu al... We hebben de moordenaar al eens een beetje gevonden, lijkt het wel. Williams is a pretty religious guy. Zeg dat wel. He's a God-fearing idiot. Waiting for the end of the world. We questioned him a few months back because he was causing a disturbance in the park. Ik wil je wel verstaan, meneer, maar ik wil dit ook even bekijken. Had this idea in his sick little head that I was the antichrist. I'd come to earth. Wat pilletjes. Real twisted. Je kunt gewoon wachten tot hij thuis komt en weer verder ondervragen. Maar dan zijn we illegaal bezig. Die kapotte deur gaat hij misschien wel ook wel opmerken, maar. Maar we hebben niets gevonden nog. Nee. Wat verwachten we ook te vinden? Nou, vind je een wapen of weet ik wel wat. Ja, oké, dat is waar. Of een bakje regenwater, hè? Ja. Dit is een glaasje. Wat zit er in het glaasje, Timon? Gewoon een bakje melk. Warme melk? Ja, warme Die melk. Die man moet wel een psychopaat zijn. Waar is die gozer heen? Ik weet niet, die is misschien alweer weg. Die heeft de politie gebeld en is gewoon weg. Oh, wow. Die stopt niet meer nee. ook. Die deur staat niet eens op slot. Hij zegt, hij gaat niet eens naar binnen. Hij trapt gewoon een deurtje in en hij gaat gewoon verder. Dan gaan wij even gluren. Zijn badkamer zou niet op slot zitten, inderdaad. Ze had pilletjes in ieder geval. Ja. Hij heeft daar al gekeken. Ik weet niet of hij nog... Even gluren. Of wil je hem vertrouwen. Oh, je waren al geweest, toch? Oh, je zijn wel geweest. Nou, dan gaan we, heb ik eigenlijk al zo gezien, toch? Heb je zijn bed ook bekeken? Gewoon een matrassie. Wat gaat die gozer doen? Ik wil even kijken wat hij gaat doen, hoor. Oh, hij is ook maar een beetje aan het cirkelen. Hij wacht denk ik ook een beetje op mij. We zijn klaar, toch? Ja, kunnen we gewoon weggaan? Ik denk het. Want ik zie niks verdachts bij deze gozer. Zoveel spullen heeft hij niet. Nog steeds weet minder smerig dan die vrouw. Ja, inderdaad. Ja. Doe het man! De gozer. Nu eens hier echt willen zijn. Ik kan ook niet echt wat terug doen, want die gozer is zo sterk. Dat heeft hij al bewezen. Nee, we kunnen niet weg, denk ik hoor. We moeten nog wat dingen bekijken. Praat tegen die man. Een bakje appelsaus. Oh. Dat we in de koelkast kijken. Oh. Nou, dit is, ik weet niet wat ik moet doen. Wegwezen. De deur is er gewoon open. Ja, maar ik kan er niet heen.
Oh. Blake, oh ja, je gedachten, Timon, die hebben we geen eens gebruikt. It's stifling in here. Those windows haven't been opened in years. Oh, daar is hij. Die vindt het niet leuk. Good timing, Nathaniel. Just een slechterik. Waarom? Gaat eens een slechterik praten? Good cop, bad cop. I'm Agent Norman Jaden, FBI. Wij zijn de aardige. Hij is de klootzak. Tot ik de kans krijg om agressief te worden, hoor. I'm innocent. Relax. Nobody's accusing you of anything. We just want to talk. Even kijken. Alibi. Dat lijkt me wel handig. Do you remember where you were last Tuesday at 4:30 p.m.? Here. I was here. I was praying. All day. Was there anybody with you? No. No, I was alone. Geloof je hem? Wil hem gelijk arresteren. Doe beroep. Where do you work, Nathaniel? You have a job? My sole occupation is praying to the all-merciful Lord for the salvation of humanity. Nee, ik ga hem arresteren. You were arrested in a case where a child disappeared from the park. We kunnen hem niet eens arresteren. What exactly happened? We hebben toch helemaal geen bewijs? Kun je niet zomaar iemand arresteren? Ja, stond er zo cool, dus ik dacht, we gaan er gewoon voor. I was in the park because God spoke to me. I was arrested because I am the chosen one. That's all. Een beetje arrogant, dat wel. Ja. Yeah. What about the voices, Nathaniel? Do you still hear the voices? We know who talks to you, don't we, Nathaniel? Or we both know who talks to you. Don't speak that name. What does he say to you, Nathaniel? Niet ingrijpen. Nee, tuurlijk. Even kijken wat hij doet. Vertrouw hem. I can't talk. Dankzij hem zijn we zo ver gekomen. Talk about it. He orders you to go and find new prey, doesn't he? He needs more and more. No. No. You mustn't mention him. Hebben we het over Satan hier? Ja, ik denk het. Weet niet. He told you to go and find that kid in the park. The voices tormented you all night long. We gaan niet ingrijpen, Peter. Even kijken of ik toe gaat geven. Dan zijn we gewoon klaar met dit spel. Stop. That's enough. So you obeyed them to make them stop. Ze moeten ingrijpen. Oké, ingrijpen. Nee, ik kan niet ingrijpen. Timon, die gozer pakt bij zijn keel. Ik ga niet. Doe het even serieus. Maar ik mag het zelf bepalen. We spelen toch samen of niet? Nee, ik speel nu, Peter. Je kan net zo goed naar huis gaan eigenlijk. Dit is niet normaal, Timon, wat hij nu doet. Oké, lekker bezig, Timon. Ik heb ook een wapen gezien. Hem neerschiet, is niks aan de hand. Ik schiet zijn wapen uit zijn handen. Heel cool. Niet schieten. Niet schieten, wacht. Psychologie eerst. Psychologie. Psychologie, Timon! Timon, serieus! Ja, wat heb je er nou als het niet zo goed is, man? Dit is dom. Dit is heel dom, Peter. Bedankt, Timon. Oké, wat moeten we doen? Schiet ze maar gewoon. Nee, wat? We kunnen er niet zomaar neerschieten. Tuurlijk wel. Oh, wat kunnen we nog kiezen? You shall regret confronting the emissary of the Lord. Of niet? You shall know divine power. Nee, het werkt niet. Peter. We moeten kalmeren. Gewoon schreeuwen dat hij zijn pistool weg moet doen. We kunnen alleen kalmeren. Everything is gonna be fine. Als dit niet lukt, dan klikt er niet in, maar goed. Defend us in our battle with the forces of evil. Protect us from the cunning and wiles of the demon. May God Almighty. Ik heb hem al lang geschoten. His empire and may divine power cast Satan and all the other. Hij is geflipt, Peter. Die moet je schieten. Ja, we moeten een keuze maken, maar ik weet niet of we moeten schieten direct. Oh, Timon, wat moeten we doen? Gently put the gun down on the floor. Gaat hij doen? Achteruit. Back away, slowly. Hij gaat schieten, die man, hoor. Maar als hij schiet, schieten wij ook. Dus maakt het ja, maar dan is het te laat. Uit. Ja, dan is het te laat. Laat je pistool... Now drop the gun. Drop it, Nathaniel. Hij gaat luisteren. We gaan nog onverwachten, hoor. Hij gaat nog even onverwachten. Nee, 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 nee. Niks aan de hand. Hand op je hoofd. Dan gaan we hem nog aanvallen. Dan moeten we alsnog schieten als hij ons aanvalt. Turn around. Hij gaat ons aanvallen. Nee, we hebben het onder controle. Hoppakee. We hebben het te pakken. Hoppakee. Schiet hem nu nog even. Nee, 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 nee. Wat doe je? Oh. Oh. Ik dacht even dat jij er ging schieten. Want het kon nog. Ja.
Okay, ik had het bijna gedaan. Ja, ik dacht het ook. Moeten we het nu schieten of niet? Als hij een mesje had, dan was het gewoon over. Dan was hij in de man neer. We hebben het gewoon netjes gedaan. Goed opgelost, Peter. High five. Nee, ik doe geen high five, man. Doe normaal, man. Kijk, 1000 mensen naar deze video, joh. Ja, positiviteit. Vinden ze gezellig. Normaal niet. Wel intens. Wow, Timo, zo spontaan weer. Vind je deze serie nou leuk? Laat het ons weten met een duimpje. En wil je op de hoogte blijven van elke aflevering? Vergeet dan niet te abonneren.